Traditiegetrouw wordt met Pinksteren het stratentoernooi gehouden, waarbij deelnemers uit Leunen, Veulen en Heide het tegen elkaar opnemen. We hebben het liefst dat de straten zich organiseren, dat zo in de afgelopen jaren een beetje ook de wijken samen geworden. En s'avonds is er een tentfeest, daar is natuurlijk heel gemeente Venlo, heel Nederland natuurlijk gewoon welkom. We spelen dit toernooi met 10 verschillende straten of deelwijken. En dan verwachten we dat er ongeveer 10, 12 minstens meedoen per groep. En ja, sommige groepen dat zijn het grote groepen van 20. Dus dat is tussen de 150, 200 man die er echt meedoen. En hoe ziet de dag eruit vandaag? We hebben de gewone spellen zijn eigenlijk voetbal, korfbal, volleybal. Dan doen we 's ochtends een krachtspel. Dus dat gaat echt over uithoudingsvermogen. Dat is ook het spel wat we hier achter ons zien. En dan hebben we 's middags die gaan we met de sport ook wel door. Dan hebben we een waterspel. En sinds de laatste 2 jaar hebben we ook iets wat super goed ontvangen is. Namelijk in de sport wordt verzorgd door de Jeu de Boule vereniging. Nou, dat doen we nu al 3 jaar en daar krijgen we echt heel positieve reacties over. Dan hebben we 's middags nog de penaltybokaal. Dat is voor in ieder geval de voetballers van Leunen. Die mogen dus de penaltybokaal schieten en daar komt ook weer een winnaar uit voor de verschillende groepen ook. En op het eind van de dag, nadat alle sporten geweest zijn, dan wordt er 1 winnaar uitgeroepen en nog een sportiviteitsprijs. En wie organiseert het? Ja, dit wordt georganiseerd vanuit SV Leunen, de voetbalclub. Ze hebben daar binnen een groep van 5, 6 personen die dus in verschillende taken het toernooi organiseert. Dus de planning, de bar, de vergunning en de spellen. En wat betekent dit toernooi voor de dorpen? Ja, dat is toch wel een van de grote dorpsfeesten. Volgende week hebben we bijvoorbeeld ook de kermis. Dat is echt een stukje feest wat een dorp nog echt een dorp maakt. Gewoon de sfeer in de straten, de onderlinge binding. Je merkt dat dat gewoon voor Leunen gewoon heel leuk is. We hopen dat ze gewoon een hele leuke dag hebben. Dat is eigenlijk alles wat wij belangrijk vinden. En of dat nou is dat er een paar sporten uitvallen omdat het te hard regent. Dat ze dan nog steeds een leuke dag hebben op het toernooi door in de tent te staan en van de muziek te genieten. Als de sfeer er helemaal in zit, dan vinden de straten het ook nooit erg om een beetje in de regen te voetballen als het niet de hele dag is. Zoals 2 jaar geleden hebben we gevraagd aan de teams, wilden jullie de laatste 2 rondes niet spelen? Oh nee, is prima. Keihard door de regen heen, dus dat is echt super leuk om te zien. En verder hopen wij ook dat zeker 's avonds ook meer mensen dan alleen Leunen naar het tentfeest komen om ook wat te zien van Leunen. De dag werd afgesloten met het finale spel. Dat werd gewonnen door de Heidse Spiekmeester.